Alweer honderden jaren geleden, alweer duizenden dagen op rij, dat de ridders voor hun koning streden. Maar die tijd is al heel lang voorbij. Vele boeken staan vol met verhalen over strijders die streden voor eer. Elke koning had wel zijn rivalen, maar bestreed ze opnieuw elke keer. Hij was de beste koning die het land ooit had gehad. Een oprechte koning, hij vocht voor elk dorp of stad. Maar toen op de terugreis van een lange strijd, hij had iedere vijand tot vluchten verleid. The Pendragon, hij kende zijn kracht, maar echt deze aanval had hij niet verwacht. De vijand sloop al die tijd achter hem aan, wachtend om uit het niets hard toe te slaan. The Pendragon, zelfs ondanks zijn macht, had deze aanval echt nimmer verwacht. Hij vocht en hij vocht en hij vocht als een dier. De zwaarden van beide die gingen tekeer. Maar door de vermoeidheid van de lange reis gaf koning Uther zijn zwakheden prijs. De koning is gewond. De koning is gewond. Stiefvader, ik zal voor u zorgen zolang u dat nodig heeft. Morgana. Mijn liefste Morgana. Ik heb niet lang meer te leven. Stiefvader, als u er straks niet meer bent, ik beloof dat ik goed op uw land zal passen. Morgana, hoezeer ik je ook waardeer, ik heb ook nog een zoon. Een zoon waar niemand van weet, behalve tovenaar Merlijn. Hij heeft hem ondergebracht bij een boerengezin, zodat hij veilig op zou groeien. Hij zal na mijn dood koning van Engeland worden. Nee, dat kan niet. Ik ben er al die tijd voor u geweest. Ik hoor koningin te zijn. Niet jij, maar mijn zoon zal koning zijn. Ik heb gesproken. Gooi haar het kasteel uit! Nee, ik hoor koningin te zijn! Hallo, ik hoor koningin te zijn! Ik hoor koningin te zijn! Hij vocht en hij vocht en hij vocht als een beer. Helaas sloot hij toen beide ogen dit keer. Alweer honderden jaren geleden, alweer duizenden dagen op rij, dat de ridders voor hun koning streden, maar die tijd is al heel lang voorbij. Vele boeken staan vol met verhalen over strijders die streden voor eer. Elke koning had wel zijn rivalen, maar bestreed ze opnieuw elke keer. Maar bestreed ze opnieuw telkens weer. Maar bestreed ze opnieuw telkens weer. Arthur, stap naar voren.
Het volk en de tovenaar Merlijn kijken gespannen toe. Voor hem staat het magische zwaard in de steen. En niemand is het ooit gelukt om dit zwaard uit de steen te trekken. Arthur pakt het zwaard vast en kijkt naar de tovenaar. Deze geeft hem een bemoedigend knikje. Arthur trekt aan het zwaard en alsof het een wonder is, trekt hij het zwaard wel uit de steen. En het volk begint te juichen. Leve koning Arthur! Leve koning Arthur! Leve koning Arthur! Dat was een mooie spreekbeurt, Arthur. Maar meneer, ik ben nog niet klaar. Ik heb nog niet verteld over de beste vriend van koning Arthur, de stoere ridder Lancelot. En natuurlijk de liefde van zijn leven, de mooie Lady Guinevere. En de ronde tafel waarin al zijn ridders gelijk waren. De volgende keer mag jij verder vertellen, Arthur. Gelukkig, ik heb echt genoeg van al die onzin over koning Arthur. Kai, best je broer niet zo. Broer? Oh, je bedoelt mijn stiefbroer. Stiefbroer. Je hebt het goed gedaan, Arthur. Wat weet jij ontzettend veel over de legende van koning Arthur. Ja, dat zal wel moeten. Ons hele huis ligt vol met die troep. Het is helemaal geen troep. Koning Arthur die vocht voor gerechtigheid. Daar kun jij nog wat van leren. Bla, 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 loser. Nee, loser. Is het nou afgelopen met die onzin? We stoppen ermee voor vandaag. Jullie mogen naar huis, want er wordt een zware storm verwacht. Dus kijk uit onderweg. Ja. Arthur, jij blijft nog even hier. Maar ik... Je bent de sjaak, man. Dat zou pa boos horen als hij hoort dat jij me wil slaan. Je moet er zelfs zich schamen voor je. Oh, je moet toch maar... Arthur! Stop daarmee! Ja! Arthur! Kai! Ja? Naar huis. Ja, meester! Hé, hey, bedankt voor de supergezellige dag! Doei! Tot morgen. Waar denk jij mee bezig te zijn? Kai, die pest mij altijd, op school of thuis, en altijd als niemand het hoort of ziet. Ik zie wat hij doet. Maar ik zie ook wat jij doet, Arthur. Je wordt zo snel boos. Je laat je zo snel kennen. Je moeder is er niet meer en dat zal altijd moeilijk blijven. En over Kai, trek het je niet zo aan. Weet je wat het is? Sinds mijn vader is hertrouwd met mijn stiefmoeder, is alles anders. Kai die krijgt alle aandacht thuis en als ik iets vraag, dan word ik volledig genegeerd. De storm begint zo. En voor die tijd moet jij thuis zijn. Laten we hier een andere keer over verder praten. Doe voorzichtig. Tot morgen, Arthur. Zag je zijn gezicht? Hij werd echt zo rood. Oh, dat was echt komisch, toch? Moet je niet... Nou, dit is zo flauw. Hey. Nee, het is helemaal niet flauw. Wacht. Wie heeft mijn fiets gesloopt? Wat? Oh, eerst heb je me willen slaan. En nu kom je ook nog eens een keer te laat omdat je fiets stuk is. Wat krijg jij op je kop, man? Jij hebt mijn fiets gesloopt. Ik? Hoe kom je daarbij? Dat zou ik toch nooit doen bij mijn broer? Huh? Oh, wacht eens. Je bent mijn stiefbroertje, hè? Misschien dan wel. Hé, hey, ik zie je vanavond of vannacht. Kom op, jongens. Nee, Kai, je kunt me hier toch niet zomaar... Elise! Oh, ja. Dit kan er ook nog wel even bij. Hallo, met Elsa. Hey, met Arthur. Mijn fiets is kapot en ik kom niet meer thuis. Zou je me op kunnen komen halen? Jou ophalen? Nee, sorry, dat kan echt niet. Ik sta net eten te koken. Ik kan echt niet weg nu. Papa dan? Papa die is ook al later thuis, want die staat in de file. Je bent toch niet van suiker? He, gewoon lopen. Maar Kai, die heeft mijn fiets gesloopt en is er een avond doorgegaan zonder mij. Wat? Kai? Waarom zou die dat doen? Omdat jullie allebei een hekel aan me hebben. Zeg, weet je wel wat je zegt? He, zo praat je niet over mij of over mijn zoon. Nou, doorlopen, anders geen eten. Nee, maar ik bedoel... Het is zo oneerlijk. Het is zo gemeen. Zij luistert toch niet. Ik sta weer alleen. Hetzelfde, altijd in koor. Ik die het fout doe, ik heb het wel door. Waarom is het soms zo oneerlijk? Waarom word ik altijd gestraft? Waarom loop ik hier door de regen en word ik door haar afgeblaft? Waarom ziet papa niet in
dat ze geen vrouw is voor hem. Niemand kan mama vervangen, haar lieve lach en haar stem. Maar weet je wat ik echt zou willen? Ik wil avontuur, hele dag en nacht. Want het avontuur is waar ik naast wacht. Het zwaard uit de steen, dat wil toch iedereen. Dat is waar ik al jaren op wacht. Ik wil avontuur, vechten met een zwaard. Op zoek naar een schat en rijden op een paard. Ik met mijn magische toverkracht. Dat is waar ik al jaren op wacht. Snel vandaan, op weg naar het avontuur. Ik wil populair zijn voortaan, met een poster van mij aan de muur. Ik wil avontuur, willen dag en nacht. Want het avontuur is waar ik naast mag. Het zwaard uit de steen, dat wil nog iedereen. Dat is waar ik al jaren op wacht. Op zoek naar een schat en rijden op een paard. Ik met mijn magische toverkracht. Dat is waar ik al jaren op wacht. Vechten met zwaarden, rijden op paarden. Ik trotseer de gevaren. Onze wereld. Jij bent moedig. Jij kunt Engeland redden. Help ons. Help ons. Auw. Ah. Huh? Waar ben ik? Kom op. Kom maar. Is dat alles? Hè? Nou? Vecht met mij, van ridder tot ridder, van man tot man. Wow, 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 wow. Time out! Ik ben hier niet de vijand, die ligt daar. Ik heb net een leven gered. Huh? Huh? Eén momentje, schone dame in nood. Ik ben niet meer in nood. Nee, maar hij wel. Wow, hoezo? Wat heb ik fout gedaan? Ik zag als eerste dat ze in gevaar was, dus ik mocht haar redden. En waarom dan wel? Omdat dat zo is, vreemdeling. Dat weten ridders onder elkaar. Degene die de nood... Die jonkvrouw in nood als eerste ziet, die mag haar redden. Als dat zo is, waar was je dan toen ze je nodig had? Ik was aan het uitzoeken op welk punt ik haar het beste kon bevrijden zonder dat de vijand mij zou zien. Dan was je wel een beetje aan de late kant. Hij had er bijna te pakken. Durf jij te zeggen dat ik geen goede ridder ben? Ik heb anders al 10.000 van dit soort dames gered. Wow, 10.000. Nou, dat ging vandaag dan wel iets minder goed, hè? Daag jij mij uit? Want dan zal ik jou eens even aanpakken. Nee, maar je kunt wel eerlijk zijn en zeggen dat ik hier wat eerder was dan jij.
Ik was hier eerder, alleen zag je me niet. En wat heeft een jonkvrouw in nood eraan? Dat zij hier ontvoerd wordt waar je achter een bosje staat te wachten. Ik stond niet achter een bosje te wachten. Ik stond op het punt om haar leven te redden. Volgens mij stond je op het punt om achter het bosje een plasje te plegen. Jij hebt lef, ridderman. Wow. Ik zeg helemaal niet dat ik met je wil vechten. Een ridder beledigen is met een ridder vechten. Of wist je dat soms ook niet? Oké. Heer de ridder, stop met het kinderachtige gevecht. Jullie zijn beide erg dapper. Oh, maar ik heb uw leven gered. Dat klopt. Laat me u een kus op de wang geven. Ja, maar wel even op het moment dat ik binnenkom. En dan kom je weer aan. Nee, je was gewoon te laat. Die haar als eerste nee, dat maakt niet uit. Want misschien zou ik haar als eerste redden. Kwam nee, om de hoek. Nee, jij bent nee hij kwam er aanrennen. En als er nou niks was gebeurd, dan had je nog steeds aan de bus. Jongens! Nee! Nee! Hey. Is dat alles? Zag hem gaan. Nee, maar dan komt het dat jij hem eerst zo aan neemt. Als je dan met die zware zilver... Wie ben jij eigenlijk? Ik ben Arthur, en wie ben jij? Lancelot. Ridder Lancelot. Oké. Welke toneelvereniging speel je? Welke straat woon je? Ik ben een van de beste ridders van het land. En wie ben jij dan? Ik ben Guinevere. Wie? Ik ben Guinevere. Hoe? Ik ben... Nou! Oké, wacht. Ik snap hier even helemaal niks meer van. Ik was eerst op weg van school naar huis, kom in een storm terecht... en ineens sta ik hier in een of ander bos met... Ridder Lancelot. En Lady Guinevere? Klopt. En 2 minuten geleden hebben jullie mijn leven gered van die schurk. Maar waarom viel die je eigenlijk aan? Ja, hij heeft mijn kaartjes gestolen voor het concert van Morgana Le Fay. Dat is vanavond. Jij hebt kaartjes voor het concert van Morgana Le Fay. Ik ben helemaal gek voor Morgana Le Fay. Ik heb Morgana Le Fay, ja. Dat is toch de stiefdochter van koning Uther Pendragon? Ja, dat klopt. Maar die is dodelijk gewond geraakt tijdens een gevecht. Sindsdien heeft Engeland geen koning meer en gaan wij beetje bij beetje ten onder. En koning Arthur dan? Wie? Koning Arthur, de man die het zwaard uit de steen trok en daarmee koning werd van Engeland, koning Arthur. Oké, wacht. In welk jaar zitten we nu? 1013. 1013? Maar dat is 1000 jaar geleden, dus dan zit ik nu in de middeleeuwen. Zeg, vreemdeling, ben jij met je hoofd tegen een ophaalbrug gelopen of zo? We hebben genoeg gekletst. Het begint donker te worden. We moeten een schuilplaats zoeken voor de nacht. En ik weet nog wel een oude ruïne in de buurt. Dus kom maar mee. Ruïne? Wow. Als het een droom is, dan is je wel echt te gek. Dames en heren, ridders en jonkvrouwen. Geef haar een oorverdovend applaus. Hier is de ster van Camelot in een exclusive optreden. De onovertrefbare Morgana Le Fay met haar mega hit Popster! Plaat aan elke wand, ik ben een popster. Oh.
Maar nu laat ik mij niet meer tegenhouden. En nu ga ik door tot de dood. Ooit zal ik koningin worden. Ik kruip langzaam op uit die goot. Maar nu eerst, lief publiek, ga jullie uit je dak. Zing maar met me mee. Een diamant. Een gouden plaat aan elke wand. Ik ben een popster. Oh, ik ben een popster. Oh, ja, wereldwijd ben ik bekend. Mijn handafdruk staat in cement. Ik ben een popster. Oh, ik ben een popster. Terug naar jullie miserige levertjes, maar laat mij alsjeblieft met rust! Uitschot. Bah. Oh, bloemen? Huh? Voor mij? Oh, nou, dan denk ik dat ik al weet van wie ze zijn. Oh. Mijn allerliefste Morgana. Ja. Je bent de allermooiste vrouw op aarde. Dank je. Ogen die stralen als sterren aan de hemel. Eén blik van jou doet mijn hart sneller kloppen als galopperende paarden over de vlaktes van het land. Veel liefs. Herman. Herman. Wanneer begrijpt Herman nou eens een keer dat ik hem vreselijk vind? Weet jij wat we doen met bloemen van Herman? Weg met bloemen van Herman. Weg, weg, weg. Überhaupt weg met Herman. Ah. Ah. Oh, er is hier een beetje een rotzooi. Mordred? Mordred! Ja, ja, hier ben ik! Hier ben ik! Ho! Ja, ja, ja. Mordred. Mordred! Ja! Waar zijn de roze druiven waar ik om heb gevraagd? Roze druiven? Die bestaan niet? Stel ik te hoge eisen aan mijn optreden? Ja. Nee. Nee. Is het dan te veel gevraagd als ik roze druiven wil? Nee. Nou dan, regel het dan. Ik wil roze druiven. En als er de volgende keer geen roze druiven in mijn kleedkamer staan, dan kan jij vertrekken, Mordred. Ja. Roze druiven. Roze druiven? Staat genoteerd. Ja. Ja, vroeg het wat, ja. Kom maar. En zitten. Stoel! Oh, sorry. Ja. Iel. Nou, ga je nog iets zeggen over mijn optreden? Ja. Wat wil je horen? Mordred. Ja? Je vond me slecht, hè? Nou, die hoge nootjes waren niet echt heel erg mooi. Die hoogste... En Mordred! Ja? Als ik vraag hoe jij mij vond, dan zeg jij natuurlijk... Lieve Morgana, je was... fantastisch... Kapis! Lieve Morgana, je was fantastisch. Kapis! Ja. Ja. Mordred? Ja? Je vond me slecht, hè? Ja, nee, nee. Lieve Morgana, je was fantastisch. Kapis! Ja.
Mordred? Ja? Je vindt mij lelijk, hè? Nou, je neus en je haar zijn niet echt heel erg mooi, nee. Mordred! Wat hadden wij nou afgesproken, hè? Jij zou mij een goed gevoel geven. Ja, over je opvoeding. Oh, ook over je uiterlijk. Ja, ik heb okay. Ik onthoud het, ja. Mordred, ja. Je vindt me lelijk, hè? Nee, helemaal niet. Je bent helemaal niet lelijk. Alleen 's ochtends als je net wakker wordt zonder make-up, hè? Laat maar. Jij kan ook helemaal niks. Lappes. Nada. Niente. Niente? Ja. Ik denk het ook niks. Niks, nee. Waar is mijn limo-koets? Daar. Volgt u mij? Ja. De kust is veilig. Hier kunnen wij de nacht veilig doorbrengen. Wow, ik heb nog nooit in een echte ruïne geslapen. Hoe vet is dit? Het is hier koud. Ja? Lady Guinevere, als u mij toelaat. Zo doen wij dat hier. Ja, ik kan nog steeds echt niet geloven dat jij de Ridder Lancelot bent. Dus jij zegt dat je uit het jaar 2013 komt. 1000 jaar later dan het nu is. En dat je een tijdreis hebt gemaakt? Dat kan toch helemaal niet? Ja, nou ja, dat dacht ik ook, maar toch sta ik nu hier. En redden je mijn leven? Redden jullie mijn leven? Juist. Maar ik weet nog steeds niet hoe ik nu hier terecht ben gekomen. Maar hoe ken je onze koning? Hoe weet je van het zwaard in de steen? En hoe weet je wie wij zijn? Jullie zijn wereldberoemd. Ik heb alle boeken gelezen. Ik snap er echt helemaal niets meer van. Ik ken geen koning Arthur. Ik weet niets van een zwaard in de steen. Jij wel? Nee, ik ook niet. Oh, wacht. Ik denk dat ik het wel snap. Het is allemaal nog helemaal niet gebeurd. Koning Arthur bestaat nog niet en het zwaard moet nog uit de steen getrokken worden. Dat is toch simpel? Een zwaard uit de steen trekken, waar staat dat ding? Nee, wacht. Je snapt het niet. Alleen iemand met een groot, puur en eerlijk hart kan het zwaard uit de steen trekken en daarmee koning worden van Engeland. En waar is dat zwaard in die steen dan te vinden? Hier. En hier heeft de tovenaar Merlijn het zwaard in de steen gezet. Hier? Ja. Maar dat is het Zwarte Woud. Heb je enig idee hoe lang het duurt om daar te komen? Dat is een reis van wel dagen. Misschien wel weken. Zie jij hier ergens een paard? Hier, we moeten langs afbrokkelende rotsen. We moeten door het diepe ravijn. En we moeten hier zelfs door het bos van de we moeten hier door het bos van de dolende bomen. En iedereen die daar ooit doorheen moest, is nooit meer teruggezien. Verdwenen. Wow. Wow, dat is levensgevaarlijk. Ik dacht dat jij zo dapper was, Lancelot. Ja, dat ben ik ook. Dat ben ik ook. Alleen de reden dat ik nog leef, is dat ik altijd de juiste keuzes maak. En daar is het zoeken naar het zwaard in de steen er dus duidelijk geen van. Wie weet kunnen wij dat zwaard vanuit die steen trekken. Stel je toch eens voor, jij een koning? Of ik een koningin? Wow, ja, hoe cool zou dat zijn? Cool, wat betekent dat nou weer? Vreed. Huh? Masterlijk.
Nee. Episch! Huh? Leuk. Hoe leuk het zou zijn! Ja, ja, ja. Leuk. Ja. Ja. Nee, we doen het niet. Ah, Lancelot, alsjeblieft. Het leven als een jonkvrouw is zo saai. En ik heb wel zin in een avontuur. Oh, en in de boeken die ik lees, ben jij altijd de held. Lancelot, ga met ons mee. Op weg naar het avontuur. En als jonkvrouw wilt ik geen nee. Want dan raak ik spontaan overstuur. Oké, goed, ik ga al mee. Alleen het wordt wel gevaarlijk. Ik wil avontuur, wil het dag en nacht. Want het avontuur is waar ik naar smacht. Het zwaard uit de steen, dat wil toch iedereen. Dat is waar ik al jaren op wacht. Ik wil avontuur, vechten met een zwaard. Op zoek naar een schat en rijden op een paard. Ik met mijn magische toverkracht. Dat is waar ik al jaren op wacht. Mordred, waar is mijn limokoets? Mordred, waar ben je? Mordred, schiet op! Mordred, kom op! Ik heb pijn aan mijn voeten, aan mijn knieën, aan mijn rug, aan mijn hair extensions! Mordred! Ja, ja, hier ben ik! Hier ben ik! Sorry, ik had hem heel goed verstopt onder takjes en blaadjes en ik kon hem niet meer vinden. Nou, het is dat ik naar huis wil, anders had jij een groot probleem gehad. Ja? Oh, ja, ja. Vocht! Ja. Wacht. Wat is dat? Ja, dat weet ik niet. Mordred! Ja. Oh, dat? Oh, dat ziet eruit als een schatkaart of zo. Geef hier, Mordred! Oh, ja, sorry. Kijk. Het zwaard in de steen is niet voor iedereen. Degene met een hart eerlijk, puur en van goud zal degene zijn die het zwaard straks vasthoudt. Hoog in de lucht of stevig in de hand. Hij of zij zal de baas worden van dit land. Gegroet, Merlijn. Mordred? Ja? Is dit wat ik denk dat het is? Nou, als u denkt wat ik denk, dan denken we misschien hetzelfde. En als jij denkt te denken wat ik denk, wat denk ik dan? Ik denk te denken dat terwijl ik stond te denken over wat u stond te denken, dat u dacht aan het halen van het zwaard uit de steen. En ik denk dat jij daar gelijk in hebt, Mordred. Yes! Mordred, vind jij dat ik een hart heb van puur goud? Nou, eerlijk, van roestige spijkers. Mordred, als ik vraag of jij iets vindt, dan zeg jij... Natuurlijk, lieve Morgana. Mordred? Natuurlijk, lieve Morgana. Ik heb de vraag nog niet gesteld, Oen. Oh, sorry. Mordred? Ja? Vind jij dat ik een hart heb van puur goud? Ik weet de tekst niet meer. Ah! Oh, laat maar. Hè? Ja. Wij gaan op zoek naar het zwaard in de steen. Ik trek dat zwaard uit het steentje en ik zal koningin worden van Engeland. Want ik heb recht op die troon. Waarom heb je die ook weer niet gekregen? Omdat mijn vader mij niet geschikt vond. Hij had geen vertrouwen in mij. Oh. Nou, kom maar even bij mij, dat vind ik zielig. Ja. Ja. Zal ik jou eens even precies gaan vertellen wat wij gaan doen als ik koningin ben? Nou...
Dan neem ik wraak op mijn vader en dat domme volk. En ze moeten al hun geld inleveren. En ze moeten voortaan doen wat ik zeg. En niemand die mij er nog ooit vergeet. Oh. Schattig idee, hè? Ja, heel schattig. Hoe dacht je dat te kunnen doen? Ja, het volk is toch niet zo dom? Mordred, iedereen is weg van mij. Ja. Ik wikkel ze vol charme rondom mijn vinger en dan fabaseuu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 
Nou, laten we snel gaan, want hoe eerder ik koningin ben, hoe beter. Mordred? Ja? F. Wat is dat? Oh, dat zijn voetsporen heet dat, ja. Ja, van wie zijn die voetsporen? Dat weet ik niet. Oh, ja. Wilt u een eerlijk antwoord of een mooi verpakt antwoord? Een eerlijk antwoord, natuurlijk. Nou, dan denk ik dat mensen u voor zijn en dat u geen kans maakt om koningin te worden. Wat? En geef mij het mooie verpakte antwoord. Oké. Okay. Ik denk dat mensen u voor zijn dat u geen kans maakt om koningin te worden. Hè, dat is hetzelfde antwoord, onbenul. Ja? Oh, ik dacht dat ik het anders had verzonnen, maar ja, dat kan het. En stop! Geef mij mijn magische bol. De magische bol? De magische bol. Ja, de magische bol. Oh, kijk, daar is hij. Je kan toch niks zien in zo'n vissenkom? Dit is geen vissenkom, Oen. Deze bol laat ons precies zien en horen wat er in het bos gebeurt. Oh. Moet ik aan? Stilte. Hè? Ik moet mij concentreren. Ja. Ja. Ik moet plassen! Stilte! Beste glazen bol. Zijn er, nou ja, buiten ons twee, nog andere mensen op zoek naar het zwaard in de steen? Beste glazen bol. Zijn er buiten ons? Sorry. Nou, ja. Andere personen zijn u voor. Twee ridders en een jonkvrouw. Haast u. Oh, precies wat ik al dacht aan die voetstappen te zien. We gaan zeker niet naar huis toe, hè? Nee. Mag ik dan even plassen? Nee. Wij gaan op zoek naar het zwaard en de stenen met die andere drie. Nou, daar rekenen we later wel mee af. Kom. Ja, maar ik moet heel nodig, hè? Mordred, niet zeuren. Oké. Komt ie. Vacht! Ja. We gaan op avontuur. We lopen en we rennen. Op paden over rotsen. En we laten ons niet kennen. We stappen stevig verder. En als de zon verdwijnt, gaan wij al vrolijk verder. Totdat hij weer verschijnt. Want ons doel, dat is het zwaard. Het zwaard in de steen. Want ons doel, dat is het zwaard. Het zwaard, het zwaard in de steen.
staat in mijn bezit. De koning van het land, dat lijkt me vette shit. Als dat er eens zou kunnen. Een ridder staat voor moed, voor vrijheid en voor kracht. Totdat hij koning is, wie had dat ooit gedacht? Als dat toch eens zou kunnen. Niemand had voorspeld een zoektocht naar een steen. Iets dat mij voor zin maakt, dit houdt me op de been. Oh, als dat toch eens zou kunnen. We gaan op avontuur, we lopen en we rennen. Op paden over rotsen en we laten ons niet kennen. We stappen steeds verder en als de zon verdwijnt. Gaan wij ons vrolijk verder, totdat hij weer verschijnt. Want ons doel, dat is het zwaard. Het zwaard in de steen. Want ons doel, dat is het zwaard. Het zwaard, het zwaard in de steen. Luister goed, luister nu naar mij. Zodra dat zwaard in beeld is, is dat ding van mij. Je trekt hem uit de steen, met souplesse en met stijl. En iedere man of vrouw gaat voor jou worden Want ik ben dan koningin. En het volk moet luisteren. Naar mij. Hey, maar Morgana. Noem mij majesteit. Majesteit? Ja. Maar zover is het nog niet. We hebben nog een hele lange weg voor de boeg. We lopen en we
Oké, nu zijn mijn voeten echt heel erg moe. Oh, de mijne doen ook echt onwijs pijn. Niet zo zeur hoor, we moeten nog een heel eind. Arthur, als we voorbij die berg zijn, waar moeten we dan naartoe? Ja, dat staat op de kaart die ik heb gegeven. Je hebt me helemaal geen kaart gegeven, die heb je zelf meegenomen. Ik weet zeker dat ik die kaart aan jou heb gegeven. En ik weet zeker dat ik hem niet heb. Ik heb ook geen kaart. En hou nou eens op met ruzie maken en denk na. Waar hebben jullie voor het laatst op die kaart gekeken? Dat was bij die ruïne waar we de nacht hebben doorgebracht. En toen heb ik hem aan jou gegeven. Oh, niet waar! Wel waar. Niet eens. Wel eens. Niet eens. Wel eens. Niet eens. Wel eens. Niet eens. Wel eens. Zo vinden we dat zwaard natuurlijk nooit. Die kaart die moet onderweg op de grond gevallen zijn. En iemand van ons moet terug om die kaart te gaan zoeken. En iemand moet hier blijven om op Lady Guinevere te passen. Geen probleem, ik zal er goed op te passen. Ja, jij op een jonkvrouw passen, laat me niet lachen. Ik blijf. Jij bent die kaart kwijtgeraakt, dus je gaat hem ook maar mooi zoeken. Ik blijf. Jij gaat hem zoeken, ik pas op Guinevere. Ik. Wie zegt dat er iemand op mij moet passen? Ik. Jij? Jij? Nee, ik. Ben geen baby meer. En ik red me altijd prima alleen. Weet je wat? Ik ga die kaart wel zoeken. En ik heb jullie hulp daarbij dus niet nodig. Lachen jullie mij nou uit? Ja, je bent een jonkvrouw, jij de kaart. En jonkvrouwen alleen in een donker bos? Levensgevaarlijk. Wie denken jullie wel niet dat ik ben? Een of ander hulpeloos prinsesje? Ja. Ik kan ook vechten. Zo, wow. Ik vertrek nu en waag het niet mij te volgen. Morgen vroeg ben ik terug met de kaart en ik tref jullie hier. Ja, Guinevere, serieus, je kunt toch niet... Wow. Ik zag wel hoe jij naar haar keek. Wat bedoel je? Dat jij een beetje verliefd op haar bent. Echt niet. Echt wel? Echt niet. Echt wel? Echt niet. Echt wel? Echt niet. Echt wel? Echt wel? Echt wel? Nee, klopt. Yeah. Maar jij ook. Echt niet. Echt niet. Echt wel. Echt niet. Echt niet. Echt wel. Echt niet. Echt wel. Oké, klopt. Maar ze kiest voor mij. Echt niet. Echt wel. Echt niet. Echt wel. Echt niet. Echt wel. Echt niet. Oké, ik weet het goed gemaakt dat de beste mogen winnen. Ja, dat is goed. Dat ben ik. Echt niet. Echt wel. Echt niet. Echt wel. Echt niet. Meestal zijn de dames die ik red echt wonderschoon. Opgemaakt en opgedoft, dat is voor vrouwen heel gewoon. Maar voor Lady Guinevere ben ik meteen gezwicht. De puurheid van een jonkvrouw wordt door haar het mooist belicht. Zelden in je leven kom je iemand tegen die zo mooi is als zij. Dichterbij. En dan moet je voor haar redden en haar beter leren kennen. Dus je geeft haar veel cadeaus, een complimentje op zijn tijd. Want je mag ontzettend blij zijn met zo'n hele leuke meid. Met zo'n hele leuke meid. Alle meisjes die ik ken zijn niet van deze tijd. Ze bellen echt de hele dag, maar toch die onbereikbaarheid. Maar voor Lady Guinevere ben ik meteen gezwicht. Openheid en schoonheid zitten wel in haar gezicht. Zelden in je leven kom je iemand tegen die zo mooi is als zij. Zelden in je leven komt die pure schoonheid dichterbij. En dan moet je voor haar rennen en haar beter leren kennen. Dus je geeft haar veel cadeaus, een complimentje op zijn tijd. Want je mag ontzettend blij zijn met zo'n hele leuke meid. Met zo'n hele leuke meid. Met zo'n hele leuke meid. Ook al is ze altijd streng en kijkt ze vaak niet blij, probeert ze elke toverspreuk het liefste uit op mij. Onder al die kilte zit de vrouw waar ik voor leef. Hier voor jou, Morgana schat, omdat ik om je geef.
leuk vindt, moet hij me behagen. Anders heeft hij sowieso geen kans van slagen. Dus jongens, maak je klaar voor een ridderlijke strijd. Degene die dan wint, is degene die me verleidt. Nou ja, als de jongens me dan echt zo leuk vinden, laat ze dan maar eens hun best gaan doen. Dus degene die wint, dat is degene die me verleidt. Oké. Maar laat je niet weerhouden door mijn mooie vrouwelijkheid. Alle liefde die ik heb wil ik heel graag aan je kwijt. En om te laten zien dat ik echt nog veel meer kan dan hulpeloos te wachten op een stoere sterke man, ga ik nu voor jullie dansen, helemaal in jonkvrouwstijl. Dus ik ga wat eten zoeken. Als jij hier wacht op Guinevere, dat duurt niet lang meer voordat hij terugkomt, denk ik. Nee, omdat ze mij mist inderdaad, ja. Ja, omdat ze mij mist. Hey, anders ga even langs de Mac. Oh. Steek iemand anders lek. Oh. Mordred maakt de rest ook dood. Ja, daar ben ik mee bezig, maar het zijn er zoveel. Spreek mij niet tegen, onbenul. Sorry. Zijn we er bijna? Nee, Morgana. Majesteit. Ja. Nou, hup. Ja. Het was deze kant op en dan dit paardje in. Jeetje, al die bomen lijken op elkaar. Aan de kant! Morgana! Ik ben fan van u en nu ontmoet ik u gewoon in het echt. Dat is echt mijn droom! Is ze dood? Nou, het zou mij een hoop pijn aan mijn oren schelen. Zeg, kijk eens even of ze nog leeft. Anders kom ik zo negatief in de boskrant te staan. En dat schaadt mijn imago. Oh. Nee. Hallo? Leef je? Hallo? Leef je? Ja! Zalig! Ja, ik ben fan van u. Ja, dat vertelde je net ook al. Ik ben een popster! Oh, ik ben Doe een maar niet! Ik dans altijd op uw muziek voor de spiegel. Let op hoe ik dit simpele volk inpak. Ja. Lieverd, wil jij misschien een handtekening? Heel graag. Ja. Zeg, hoe doet zo'n lief meisje als jij zo alleen in het bos? Oh, ik ben met twee vrienden op zoek naar een bijzonder zwaard in de steen. Maar ja,
We zijn de schatkaart vergeten. Je bent wat vergeten? Oh, de schatkaart om het zwaard in de... Oeps. Dat had ik helemaal niet mogen zeggen. U heeft gewoon niks gehoord, oké? Okay? Nou ja, ik kan niet ontkennen dat ik toch iets heb opgevangen. Hè? Nee. Nee. Je bent dus een schatkaart kwijt. Ja, mevrouw. Mordred, kan ik jou even spreken? Ja. Mordred? Ja. Dat is het meisje uit de glazen bol. Het meisje dat het pad is met die ridders. Waar zijn die ridders dan? Ja, geen idee. Oh, daar moeten wij achter zien te komen. Wat gaan we dan doen? Ik heb een plan. Let goed op. Geef me die kaart. Ja. Let op. Ach nou, lieverd, kijk eens. Nou, kijk eens wat ik heb gevonden. Hè? Maar dat is de kaart naar het zwaard in de steen. Ja, nou ja, hoef je niet meer heel dat stuk terug te lopen. Hè? Oh, Morgana, u bent echt te goed voor deze wereld. Ik ga maar snel terug naar Arthur en Lancelot. Maar het was een eer u te ontmoeten. Nou, tot ziens, lieverd. Dag. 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 Ik begrijp het niet, je laat het zomaar gaan. Wacht nou maar af, Mordred. Nu komt het beste deel. Oh, oké. Lieverd! Lieverd! Nou, omdat ik vandaag in zo'n goede bui ben, wil jij misschien een lift in mijn limo-koets? Zou u dat willen doen? Ja, zo ben ik. Ja, zo ben ik. Nou, heel graag, mevrouw. Nou, noem jij me maar vriendin, Morgana, hoor. Nou, noem jij mij maar vriendin, Morgana, hoor. Vriendinnen met een popster! Oké. Het is dus alsmaar rechtdoor en dan de 50ste boom naar links. Zodra we bij de jongens zijn, rekenen we met ze af. Ja. Ja. Ja, kom maar, daar is die voor. Ja. Oh. Vaart! Ja, we gaan. Wat gezellig. Ja, heel gezellig. Ja, heel gezellig. Ja. Vriend, dit is het enige eetbare dat ik kon vinden. Ah, wat is het? Verse zwijnenpoep. Wat? Verse zwijnenpoep? Oh, dat is een hele voedzame maaltijd. Dat is een maaltijd voor echte ridders. Jij bent toch wel een echte ridder? Ja, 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 tuurlijk. Maar we gaan toch geen zwijnenpoep eten? Ja, natuurlijk wel. Echte ridders die doen dat. En ja, we zullen wel moeten, want er is niet zoveel te vinden hier. Nou, laat zien dat jij een echte ridder bent en eet deze heerlijke maaltijd. Ja, maar Lancelot, ik kan echt... Nee, ridder of geen ridder? Ridder, dat bedoel ik, ja. Ja, dan heb je nog geluk dat het vers is. Ik krijg er nog wel. Als Guinevere daar achter komt, dan durft ze nooit meer met je te zoenen. Wie durf ik nooit meer te zoenen? Lancelot. Arthur. Jullie raden nooit wie ik onderweg tegenkwam. Hou je vast. Bleh. Jullie kennen haar van haar grote hit. Ik ben een popster. Heren, mag ik jullie voorstellen aan mijn nieuwste vriendin, Morgana Le Fay. Morgana Le Fay. Hallo, jongens. Hi. Ik ben zo ontzettend fan van u. Maar wat komt u hier doen?
Ach ja, ik ben op doorreis naar mijn kasteel. En onderweg kwam ik deze lieftallige jonge dame tegen. Hè? En ik in al mijn goedheid besloot haar dus een lift te geven. Aardig, hè? Ja. Ja. Zeg, heren, hebben jullie een ogenblikje? Je moet heel even mijn bediende spreken. Ja, natuurlijk. Ja. Dank je. Mordred? Ja! Pak het touw. Ik bevries het drietal en jij bindt ze vast. Ik wil helemaal niemand vastbinden. Mordred, niet zeuren! Huh? Mordred, niet treuren. Ja, zijn goudvis is dood. Oh, wat zielig. Mijn goudvis? Ja. Heb je die dan? Ja. En die is dood? Ja. Nou, mijn goudvis is dood. Ik wil er niet lang. Mordred, als jij mij helpt, maak ik jou de belangrijkste lakei van het land. De belangrijkste lakei? Huh? Echt, wil je dat voor mij doen? Ja, daar zijn wij toch vrienden voor? Hè? Ja, oké, ik doe het. Ik wist dat ik op jou kon rekenen. Ja. Want wie is mijn grote jongen? Ik? Ja, wie is mijn grote jongen? Ik, hè? Nou dan, aan de slag! Ja. Goed, Guinevere, ridders. Ik zal even heel eerlijk tegen jullie zijn. Hè? Ik wil koningin worden van Engeland. En daarvoor moet ik het zwaard uit de steen trekken. En daarbij kan ik jullie niet gebruiken. Ik ga jullie dus even betoveren. Fabasse! Wat gebeurt hier? Waarom kan ik me niet bewegen? Wat doe je? Ja, sorry. De orders van de majesteit. Morgana, waarom doe je dit? We zijn toch vriendinnen? Sorry, Olivier. Je bent echt een schat van een meid. Maar ik moet heel even aan mezelf denken om die top te bereiken. Hè? Laat ons gaan. Even denken. Papa. Nee, geen zin in. Zeg, Mordred, heb jij iedereen stevig vastgebonden? Even kijken. Ja, allemaal. Mooi zo, niks net. Wat ga je met ons doen? Oh, even het kort. Ja? Ik wist jullie geheugen. Ja, zo zijn jullie alles vergeten wat er ooit in jullie leven is gebeurd. Hè? Dus wie je bent, hoe je ouders heten, wie je vrienden zijn. Maar nog het allerbelangrijkste, dat er een zwaard in de steen is en dat ik jullie heb vastgebonden. Maar ik wil helemaal niet vergeten wie ik ben of wie mijn ouders zijn. Ouders zijn niks nutten, die kun jij beter vergeten. Ik hou van mijn ouders. Hou op met dat gejank. Mijn majesteit, hoi. Mag ik iets vragen? Ja? Kunnen we deze jongelingen niet gewoon hier laten, hè? Ik vind het zo zielig van het geheugen wissen en ach, zo. Ach, mond dicht! Overspannen goudvis. Kijk nou eens naar jezelf. Hè? Jij kan ook helemaal niks. Jij bent een misboksel. Echt een hulpje van niks. Gewoon één stuk ellende! Nou, even aan de kant. Ik ga even toveren. Fabasse! Heb jij de kaart niet nodig? Geef je? Kom maar halen. Speel geen spelletjes met mij, hè, jonge dame. Pas op, Guinevere. Geef hier. Hiya! Arthur, hier de kaart. Ja, en jullie dan? Nee, nee, wegwezen. Ik pas al op, Guinevere. Mordred, schiet op! Ga erachteraan! Ik wil jou pas weer zien als jij die schatkaart in handen hebt. Ja, maar ik dus. Schiet op! Ja, ik ga al. Vond je het fijn, beste vriendin? Loeder, hè? Jij denkt dat jij een heel erg dapper meisje bent, hè? Maar ik heb hier nog steeds de touwtjes in handen. En dat lieve vriendje van jou, die gaat eraan. Oh, eigen schuld. Fabasse! Ik weet de weg naar het zwaard. Wat zeg je? Ik weet hoe we er moeten komen. Ik heb onderweg op de kaart gekeken. Als jij Lancelot in leven laat, dan zal ik je de weg wijzen. Je bent slimmer dan ik dacht. Nou, goed dan. Wijs mij de weg naar het zwaard in de steen. Maar geen spelletjes, jonge dame. Dan is het afgelopen. Geen spelletjes, dat beloof ik. Laten we gaan. Het is die kant op. Hup. Had ik ze nou maar nooit over dat zwaard verteld, dan waren Guinevere en Lancelot nog gewoon hier. Eindelijk zie ik zelf in dat er geen moed en geen kracht in deze ridder verstopt zit.
ben ik alleen deze nacht. Nooit meer avontuur. Wat ik had bedacht was een avontuur waar ieder nasmacht. Het zwaard uit een steen is niet voor iedereen. Het loopt anders dan ik had gedacht. Nooit meer avontuur, heb mijn lot aanvaard. Ik wil nu naar huis, al voel ik me bezwaard. Vergeet maar je droom over ridderkracht. Dat is wat ieder van me verwacht. Mezelf en mijn eigen kracht, dat is wat ieder van me verwacht. Hey! Ga weg! Ik doe niks. Jij hoort bij Morgana, ik vertrouw jou niet. Ik wil je helpen. Morgana is slecht en iemand moet het tegenhouden. En jij moet je vrienden redden. Kom op, ik maak je los. En jij dan? Ik? Oh, ik. Ik ga weg. Ik wil niet meer voor de werken. Ze behandelt me jaren alsof ik helemaal niks waard ben. En wat moet ik nu doen dan? Oh, je moet gewoon de route op de kaart volgen. Maar je moet uitkijken voor het bos van de dolende bomen. Ja. Ik weet het. Riddermans? Als je in jezelf gelooft, dan gaat het lukken. Dat weet ik zeker. Kom op, hè. Succes. Doei. We zijn er. Bij het zwaard in de steen. Nee, bij het bos van de dodende bomen. Dat is levensgevaarlijk, daar komen wij nooit doorheen. Zacht gekookt kippenei. Hè? Ik heb magische krachten. Een beetje toveren hier en daar en hup. We komen er feilloos doorheen. Nou, even aan de kant. Fabasse! Ja! Meekomen. Hier ergens Guinevere. Lancelot, zijn jullie hier? Oh, wacht. Dit moet dan het bos van de dolende bomen zijn. Welke kant moet ik op? Welkom, Arthur. Oh, wie is bij daar? Bij de tweede boom rechtsaf. Nee, laat je zien. Na 200 meter schuine bocht naar links. Nee. Naar rechts. Links. Probeer om te draaien. Oh. Bij de volgende afslag. Linksaf. Nee, draai me op. Bij de volgende afslag. Linksaf. Ga weg. Nee! Yeah. Bij de volgende afslag. Linksaf. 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 Broer, Steve zou je bedoelen. Ik laat je zo snel kennen. Dat is niet waar! Je loopt maar gewoon, je bent niet van suiker. Ja. Jij krijgt het op je kop straks. Doorlopen, anders geen eten. Je wordt zo snel boos, Arthur. Ik kan die onzin over koning Arthur echt niet horen. Weet je wat je zegt? Zo praat je niet over mij of over mijn zoon. Aan het einde van de weg. Moet jou ophalen? Klein stukje. Nee, dat kan niet. Ach, niemand zal mij stoppen, mijn vrienden die rijden! Niemand!
Hallo, Arthur. Wie ben jij? Arthur, mij ken je toch wel? Oh, tovenaar Merlijn. Met hem heb je het genoegen. Wat komt u hier doen? Ervoor zorgen dat jij je vrienden gaat redden. Ja, maar hoe moet ik dat dan doen? Morgana die heeft toverkracht. Iedereen heeft een kwetsbare kant. Ook Morgana. En om die te raken heb jij geen toverkracht nodig. En wat is die van haar dan? Morgana heeft dezelfde kwetsbare kant als jij, Arthur. En die is? Daar kom je nog wel achter. Maar ga nu. Jij bent echt net zo vaag als in de boeken, maar oké. Okay. Wacht! Wat is een ridder zonder zwaard? Wauw. Is deze voor mij? Je mag hem van me lenen. Totdat jij zelf een zwaard gevonden hebt. Als ik het zwaard zo zie, was het dat dubbel en dwars waard. Dat zwaard behoort niet aan jou. Falace! En dat was mijn laatste waarschuwing. Nog één keer zo'n opmerking en het zal anders met jullie aflopen. Nou, genoeg gekletst en gewandeld, hè? Eerst het zwaard uit de steen trekken en koningin worden van Engeland. Waarom lukt het me niet? Waarom krijg ik dat zwaard niet uit de steen? Omdat jij een gemene heks bent. Oh ja? Alleen iemand met een hart van goud kan het zwaard eruit trekken. Oké, Guinevere, jij bent aan de beurt. Wat? Trek dat zwaard voor mij uit de steen. Maar... of het zal anders aflopen met dat vriendje van jou. Kom op. Ik doe het wel. Mijn ridderhart moet sterk genoeg zijn om deze proeven van bekwaamheid te overwinnen. En als ik dat zwaard uit de steen getrokken heb, Morgana, dan geef ik het aan jou. Dat beloof ik je. Maar dan moet je mij ook één ding beloven en dat is dat je Guinevere laat gaan. Dat heet chantage. Nee, dat heet liefde. Dat is iets wat jij duidelijk niet kent. Ga je in op mijn voorstel of niet? Akkoord. Ja, nee. Dit zit muur vast, dat lukt niemand. Bah! Wat een tijdverspilling. Nou, als ik geen koningin kan worden, dan lukt helemaal niemand. En jullie? Jullie gaan eraan. Nee. Stop, Morgana! Arthur! Mijn vrienden zijn belangrijk, want vrienden geven kracht. Ik zal mijn vrienden helpen, ook zonder toverkracht. Arthur, kijk nou uit! Ze is echt levensgevaarlijk! En jij, domme Morgana, wijs van mijn vrienden af. Ik zal onrecht bevechten. Al is het tot mijn graf. Arthur, doe wat ik je geleerd heb. Want gerechtigheid, dat is mijn doel. Rechtvaardigheid, dat is mijn school. Al vecht ik niet mijn zwaard kapot. Ik win de strijd voor Camelot. Ik win. Ik krijg dit in mijn zin. Aanvaard niet maar je lot. Dit is mijn strijd om Camelot. Yeah!
Gemaakt in mijn hele leven en dan ga je ze betoveren? Wat ben jij voor iemand? Waarom zeg je niks? Ik weet heel goed waarom Mordred bij jou wegging. Wie wil er nou samen zijn met zo iemand? Je hebt gelijk. Toen mijn stiefvader koning Uther Pendragon gewond raakte tijdens een gevecht, heb ik hem dagenlang verzorgd. Dag in, dag uit heb ik aan zijn bed gestaan en zijn hand vastgehouden in de hoop dat hij beter werd. En denk jij dat hij ook maar één moment van mij heeft gehouden? Nou? Nee. Hij hield alleen maar van zijn eigen zoon. Een zoon die hij jarenlang voor iedereen verborgen hield. Zodat deze in alle veiligheid op kon groeien om later koning te worden. Hoe weet jij dat? Dat is een heel lang verhaal. Oh. Niemand heeft dus ooit van mij gehouden. Dat geeft je nog niet het recht om mij en mijn vrienden te betoveren. Oh, dat weet ik. Dus ga je ons betoveren? Doe het alsjeblieft niet. Het lijkt me niet nodig. Vrienden zijn belangrijk. Jullie hebben elkaar nodig. Inderdaad. Arthur, is Mordred echt weg? Ik vrees van wel. Nou, dat is dan mijn eigen schuld, hè? Had ik maar niet zo gemeen tegen moeten zijn. Nou, dan heb ik helemaal niemand meer. Jawel hoor. Wij kunnen je vrienden toch zijn? Ja, maar dat heb ik helemaal niet verdiend. Klopt, dus laten we gaan nu het nog kan. Lancelot, niet nu. Ik wil je vriendin wel zijn. Jij vriendinnen met mij? Heel graag zelfs, maar kan ik je dan echt vertrouwen? Ja. Ja. Vriendinnen met een popster! Ik ben een popster! Oh, ah! Oh, doe maar niet! Arthur, mag ik jou iets vragen? Wil jij het zwaard uit de steen trekken?
Doe maar. Gefeliciteerd, jongen. Jij bent nu de koning van Engeland. Ik kan het nog steeds niet geloven. Jij hebt je vrienden gered. Jij hebt het volk van Engeland gered. Jij bent de rechtmatige koning van dit land. Dus al die boeken die ik al die jaren heb gelezen, die gingen over mij? Ja. Jij bent de echte zoon van koning Utte Pendragon. Jij bent de stiefbroer van Morgana. Jij bent koning Arthur. Ik wilde je bedanken dat je mij en Lancelot hebt gered. Het was echt heel erg dapper van je. Dat doen vrienden voor elkaar. Ja. Dus. Dan ga ik maar weer eens. Je zal wel moe zijn van de strijd. Oh, dat valt wel mee. Ik heb echt nog wel energie. Ik zal wat te eten voor je gaan halen. Majesteit. Gwenevere, ik wil... Ja? Je... Laat maar. Gwenevere, je kunt soms dat je... Weet je... Ja.
Laat maar. Laat maar. Oh. Oké. Okay. Ken. Gwennifer, ik vind je leuk. Ik jou ook. Ik heb mijn hoofd tegen een tegen een deur ben gelopen. Ja, je bent geraakt door de bliksem, lieverd. Hey, er zijn een paar mensen die willen heel graag iets tegen jou zeggen. Ja? Kom maar. Hé, hey man. Sorry voor je fiets, hè? Dat is oké. Nee, het is helemaal niet oké. Door mijn lompe actie heb jij 3 dagen bewusteloos op je bed gelegen. Weet je, de reden dat ik zo deed was omdat ik jaloers was. Ik vond het moeilijk om mijn moeder met jou en je vader te delen. Sorry. Ja, en ik had je gewoon op moeten halen. Hm? Weet je, ik heb zo vreemd gedroomd. Ik droomde over zwaarden en ridders en Camelot en koning Arthur. Oh. Nou, het verbaast mij niks als jij in een vorig leven koning Arthur zelf bent geweest. Hè? Mam, laat hem nou. Nou, we zullen je even laten uitrusten. Goed? Ga je mee? Ja. Hé, ik zie je zo, hè? Kom maar, goed. Ja. Arthur? Zou je het misschien leuk vinden om, als je je weer wat beter voelt, een keer met mij naar de film te gaan? Er draait een hele leuke nieuwe film. Arthur en het geheim van Excalibur. Lijkt me echt super tof. Elise! Doen we, hè? Nu ik koning ben, al mijn ridders zij aan zij. Nu ik koning ben, gaan we verder.
vandaag zo leuk was, is mede mogelijk gemaakt door alle vrijwilligers en medewerkers van dit prachtige theater. Dus mag ik daar alsjeblieft een heel hard applaus voor. Oké. Ik heb nog iets heel bijzonders voor jullie. Namelijk, wij hebben een popster in ons midden. Ja, Morgana Le Fay. En zij gaat nog een concert voor ons doen. Maar dat gebeurt dus alleen maar als jullie met z'n allen ook meedoen. Dus wat we gaan doen, als Morgana zingt Ik ben een, dan zingen jullie... Popster! Inderdaad. Maar dan wel wat harder. Zullen we het nog een keer proberen? Ik ben een... Popster! Heel goed. En als nu ook nog eens alle papa's en mama's, opa's en oma's meedoen, dan kan het nog harder. Gaan we, ik ben een... Popster! Heel goed. Nou Morgana, ben je er klaar voor? Helemaal, dat gaat zeker lukken. Klap lekker mee, dans mee. Heel goed, jullie zijn goed in de stemming, zeg.